Dit is Nyunsu Stranang. Vandaag hebben wij de volgende onderwerpen. Geen speciale behandeling voor Leo Brunswijk. Als je fout gaat, ga ik je niet beschermen, zegt president Siemens. Twijfels groeien over nut nieuw ministerie van Olie, Gas en Milieu. Nieuwe stap naar exportgroei met cost-sharing grant en gecertificeerde coaches. Nieuwe directeur SZF doet aangifte na poging sabotage dienstvoertuig. Na 40 jaar nieuw onderzoek naar bloedbad van Moiwana. Erik Goede leidt nieuwe RVC bij CASAS. Del Castillo ziet geen noodzaak in ministerie Olie en Gas. Regering maakt 20 miljoen Surinaamse dollar over voor NVB. PSA-document tijdelijk 50% goedkoper ter gelegenheid van 50 jaar Srevidentie. OVJ buiten functie gesteld door PG. VHP wil verbod op politieke functies voor veroordeelden. Huisartsen ontvangen voor het eerst in jaren tijdig hun honorarium. Er is een discussie in de samenleving en ook in de VHP over leiderschap Santokhi, zegt Mahinder Yogi. Ravenberg ziet af van hoger beroep in rechtszaak tegen Krishnadat Jorawan. President Simons heeft Abrahams en Kanhai een technisch knock-out geslagen, zegt advocaat Hugo Esset. Alhoewel Leo Brunswijk, directeur bij de NV Energiebedrijven Suriname, NVEBS, de jongere broer is van coalitiepartner Ronnie Brunswijk, blijft hij president Jennifer Siemens bij haar standpunt dat zij niemand gaat beschermen indien iemand zich schuldig maakt aan enige strafbare handelingen. We hebben iedereen gezegd, ik heb zelf mensen van mijn eigen partij gezegd, als je fout gaat, dan ga ik je niet beschermen. Dat geldt dan voor iedereen, zei het staatshoofd. Recent is het energiebedrijf door de Stichting Bosbeheer en Bostoezicht SBB op de vingers getikt nadat er beslag werd gelegd op een grote partij bruinhardmasten. Volgens de controledienst gaat het om enkele duizend houten elektriciteitsmasten waarvan de palen afkomstig zouden zijn van illegale houtkap. Siemens merkte op dat het onderzoek vanuit de SBB nog gaande is, waarna er zeker naar deze zaak zal worden gekeken. Zijzelf is niet belast met strafrechtelijke onderzoeken en laat dat in deze fase over aan degenen die daarmee belast zijn. We proberen constant stappen te zetten. Ik heb gezegd dat we niet alles in één keer kunnen omdraaien. Maar we blijven wel rustig doorgaan in de juiste richting. Aldus de president. Bij het parket van de procureur-generaal is er aldus een eerder bericht ook een aangifte ingediend tegen Brunswijk, waarbij hij ervan beschuldigd wordt in zijn functie bij EBS overeenkomsten te hebben gesloten met NV Velka-Vak Groep. Een onderneming waarvan de directie en aandeelhouders volgens de aangifte familiebanden met hem onderhouden. De contracten zouden zijn afgesloten zonder aanbesteding in strijd met interne inkoopprocedures. Brunswijk zelf verwijst alle aantijgingen naar het Rijk der Fabelen. De oprichting van het nieuwe ministerie van Olie, Gas en Milieu, OGM, leidt tot toenemende kritiek. Steeds meer Surinamers vragen zich af waarom dit ministerie nodig is. Zeker nu het land kampt met een begrotingstekort van ruim 12 miljard Surinaamse dollar. Volgens de regering is OGM bedoeld om het beleid rond de olie- en gassector te centraliseren en beter af te stemmen op milieubescherming. Maar critici vinden dat deze taken prima onder het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen NH hadden kunnen blijven. Bovendien had Milieu in de vorige regeerperiode al een eigen ministerie, Ruimtelijke Ordening en Milieu, dat een groene agenda uitvoerde.
Met de oprichting van OGM, dat onder leiding staat van NPS-minister Patrick Brunings, ging een lang gekoesterde wens van NPS-leider Gregory Rusland in vervulling. Binnen politieke kringen wordt bevestigd dat de vorming van dit ministerie zelfs een belangrijke voorwaarde was voor deelname van de NPS aan het kabinet Siemens. Toch groeit de indruk dat het ministerie vooral een politiek compromis is, niet een beleidsmatige noodzaak. Een land met zulke financiële uitdagingen zou geen extra bureaucratie moeten creëren, zegt DA91-voorzitter Angelique del Castillo. Ook NPS'er Raoul Hellings is kritisch. Afgezien van de benoeming van minister Brunings is er nog geen enkel wapenfeit geleverd. Bij de politie van Santodorp is deze week door de onlangs aangestelde directeur van Stichting Staatsziekenfonds in Suriname, SZF, aangifte gedaan van poging tot moord en doodslag. Aanleiding hiervoor is dat in een SZF-dienstauto ernstige onregelmatigheden zijn ontdekt. Volgens ingewonnen informatie trof men in het voertuig onder meer droge bladeren, plastic materialen en papier aan, verborgen in een vuilniszak in de motorkamer. De combinatie van deze brandbare zaken wekt het vermoeden dat er sprake is van sabotage met als doel dat het voertuig door oververhitting in brand zou vliegen of zelfs ontploffen. Het voertuig dat door het SZF werd gebruikt voor dienstverrichtingen is na de ontdekking onmiddellijk buiten gebruik gesteld. Er is een intern onderzoek ingesteld om te achterhalen wie verantwoordelijk is voor deze verdachte handelingen en wat het motief erachter kan zijn. Vermoed wordt dat de huidige algemeen directeur van het SZF, Dr. Rudra Oemrauw, op sporen is gestuit van grootschalige fraude die in de miljoenen loopt. Het vermoeden bestaat dat men tracht hem het zwijgen op te leggen om verder onderzoek te verhinderen. Daarbij zouden belangrijke stukken uit dossiers van leveranciers zijn verdwenen, wat binnen de huidige directie tot grote zorgen en vraagtekens heeft geleid. Voorts wordt vernomen dat Oemrauw bedreigd is door een voormalig directielid en tevens ex-voorzitter van het bestuur. Door dit voorval gaf de directeur van SZF, Oemrauw, aan dat hij de veiligheid van hem en zijn woning heeft opgevoerd. Er is gedreigd criminelen op hem af te sturen indien hij doorgaat met het blootleggen van de vermoedelijke fraude. Sinds zijn aantreden heeft Oemrauw diverse omstreden transacties en aankopen van dienstvoertuigen door de voormalige directie stopgezet. Daarmee, zo stellen bronnen binnen het SZF, heeft hij aangetoond de strijd tegen corruptie serieus aan te gaan en de belangen van de staat te beschermen. Het Openbaar Ministerie, OM, heeft bij de rechtercommissaris een gerechtelijk vooronderzoek aangevraagd in de Moiwana-zaak. Het verzoek werd op 22 oktober 2025 ingediend, bevestigt het OM. Volgens het OM zijn in een eerder politieonderzoek al verschillende personen gehoord. Met het gerechtelijk vooronderzoek wil justitie nu extra onderzoek laten doen dat alleen onder leiding van de rechtercommissaris kan plaatsvinden. Die mag getuigen onder ede horen en mensen verplichten mee te werken aan het onderzoek. De zaak draait om het bloedbad van Moiwana op 29 november 1986. Tijdens een militaire actie in het district Marowijne werden toen tientallen dorpsbewoners gedood. De aanval werd uitgevoerd door legereenheden onder bevel van Desi Bouterse, destijds bevelhebber van het Nationaal Leger. De operatie was gericht tegen het Jungle Commando van Ronnie Brunswijk, maar trof vooral ongewapende burgers. Wil ik na bestanders Moiwana? We snappen 1000% bakken afvanas van Moiwana. 2 weken geleden, we deden een meeting naar een groep van Moiwana. We schreven een briefje
PK na minister voor Justitie. Dat we op het ultimatum geven. Dat voor 29 november. We hebben antwoord ten aanzien van onderzoek. Omdat we dat onderzoek bijna wajari. De nabestaanden doen dan zeg ik basane bij mek meedappen. En ik was niet zo lang dat we berekenen dat we dan wat krap de man zie en meki. We denken dinsdag ook toe. Met meneer Gari. Dus dan baka utagatori. Dat hier we begin lukusang we doen. Of we schrijven een briefje. Den tramana tracé. Ten aanzien van Asaf, omdat we vinden dat we lang doen zien. Dus dat we bereiken dat je onderzoek. We kunnen vrij. En ik denk dat je na PK skin pieken direct dat nog. We zijn de komiku doen fasie. Dus we bereiken dat we zijn de gewoon rector-commissaris voor de begin doen onderzoek. Is de utakatori na appgroep. Dus maar breedte, omdat we nog aan de invoeren jugu moro. Dus aprak-serie zou bij Abi. Dus we ramen even dat we wachten. Takatori de sofara na rector-commissaris. Met de begin de Euroko. We denken al heel lang toe. En dat is al heel lang dat de reden nabestaanders ten zo snel mogelijk. Ja, bij de nabestaanders aan de in Paramaribo. En dat doet de Euroko puru Paramaribo. De was aan etana Fransé, Mongo, Carco, Albina. De dat doet puru bana in Marowijna. Omdat dus maar vind ik de moet de Euroko puru. En no aan twijfel no bede. Sma be mek me samsara mooi wana. Dus maar taki precies aan een beetje drapen samsara mooi wana. Ik babis maar sambe de boom follow as ook ba. En dat ik babis maar sambe de 13 jaar, 15 jaar sambe zo drapen. Want dan moet je voor jaar 30 november. Dat is het allemaal broken foto. 29 november. Dus amai takalasani. Dus amasa precies samip sana moywana. Dus desma no las den strefi. Samip sa omdat dat moment tak over moywana. Lek famina tak over moywana ja. Dat me gotorok tapa a situatie samip sana moywana. Dus da eigenlijk desma tak over moywana. Direct desma kiswan bigi urak drape na den strefi. Maar lek foude non, usaptak want de onderdeel voor afvanos bij actie excuus. Maar Samsa nooit je vergeten. We zullen keren bij actie excuus. We ne vergeten Samsa daarbij. En morgen voor nu kan los toe even. Dat want dan gaan we doen boem. Maar doe de ook een keer den straffen. Nou, abu skopo zou hebben openbare ministerie. Dus we brengen dat zaak elon snel. Omdat kan de iboyere tak moet je begin jugu baka. Ik denk voor 29. We zouden doen precies, maar we moeten jugu herzaak, maar we brengen dat openbare ministerie met Kacharengo Sodoro. Nou een boycott nodig. Want laatst meer is een president en dat ten aanzien voor 8 december kwam. Dus ik denk nog een boycott nodig in een zaak voor Moeiwana. Dus we op ik denk dat we ook morgen snel met de nabestaanden of Moeiwana. Atikaros even naar een PC. Onokbaros, omdat dat je over Moeiwana, dan kan dat nog een trapprobleem maken en een trap oorzaak economisme. Dus met je openbare ministerie als stapstrategie, met de Charengo door snel met koeien. Internationaal wordt het incident beschouwd als een van de zwaarste mensenrechten schendingen uit de Surinaamse geschiedenis. In 2005 oordeelde het Inter-Amerikaans Hof voor de Rechten van de Mens dat Suriname verantwoordelijk is voor de massamoord en voor het uitblijven van vervolging. De staat werd verplicht tot schadevergoeding en tot vervolging van de verantwoordelijken. Tot op heden is echter niemand veroordeeld. Met het nieuwe gerechtelijk vooronderzoek lijkt het OM na bijna 40 jaar eindelijk werk te maken van die verplichting. Over de voortgang en mogelijke verdachten doet het OM voorlopig geen verdere mededelingen. Erik Goede is benoemd tot de nieuwe president-commissaris bij de Civil Aviation Safety Authority Suriname, CASAS. Hij zit daarmee aan het hoofd van de nieuwe Raad van Commissarissen, RVC, die op vrijdag 1 en 30 oktober 2025 op het kabinet van de president is geïnstalleerd.
De raad bestaat uit 7 leden, die voor een periode van 3 jaar zijn benoemd. Voorzitter Goede wordt in het toezichthoudend orgaan ondersteund door de leden Sajonara Nootsin, Vivian Bijnaar, Faisal Baarn, Guno Robertson, Iwan Dobai en Meredith Leter. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT, zegt dat het gaat om personen met ruime ervaring in de luchtvaartsector. Hij noemt de benoeming van de nieuwe RVC een positieve ontwikkeling. Het is goed om nieuwe energie binnen te brengen om de lopende en toekomstige projecten te begeleiden. De Raad zal een essentiële rol vervullen bij het toezicht en de uitvoering van deze trajecten. Aldus de bewindsman. Een van de belangrijkste prioriteiten blijft volgens minister Landveld het ondersteunen van het bestuur om Suriname zo snel mogelijk van de EU-blacklisting te helpen. We willen dat gecertificeerde vliegtuigen uit Suriname weer toestemming krijgen om te landen in het EU-luchtruim. Transparantie is daarbij van groot belang, van het bestuur naar de raad en vice versa, benadrukt de bewindsman. President-commissaris Goede onderstreept dat het herstel van de luchtvaartsector een topprioriteit zal zijn. Er is in de loop der jaren niet veel gebeurd. De recente blacklisting van Suriname door de EU is een absolute prioriteit. We moeten de bevindingen van de EU serieus nemen en op basis daarvan een herstelplan formuleren, voegt hij eraan toe. Voorzitter Goede geeft verder aan dat het niet alleen gaat om technische verbeteringen, maar ook om structurele versterking. Een degelijk raamwerk vergt middelen en deskundigheid. In de komende week gaan we in overleg met de leiding van CASAS om gezamenlijk een plan van aanpak uit te werken. De regering heeft 20 miljoen Surinaamse dollar overgemaakt voor het Nationaal Vervoerbedrijf NVB, dat bestemd is voor de achterstand in betaling aan bus- en boothouders. Onlangs hebben zij een prikactie gehouden omdat zij slechts over het eerste kwartaal van dit jaar zijn uitbetaald. Varial Renfirm, directeur van de NVB, bevestigt het geld op de rekening gezien te hebben. Er is vanaf het moment dat de bushouders in actie waren, is er contact met me opgenomen. Er is daarnet, heb ik bericht gekregen van mijn financiële afdeling, dat er 20 miljoen is gestort op onze rekening. Dus dan wordt er 1 maand april, wordt dus overgemaakt naar de bus- en boothouders. Dat gaan we nu afronden. Ik hoop dat het voor 2 uur nog kan. De mensen van Hakerinbank zullen dan vandaag ontvangen. Vanuit de bushouders zijn er wel afspraken gemaakt voor een kwartaal. Dus ik denk wel dat we dan nog, ik denk morgen of maandag, restant zullen ontvangen, zodat mei en juni betaald kunnen worden. Wat we zeker willen doen is een gesprek aangaan met TCT en met financiën. Vanwege het feit dat we een nieuwe regering hebben, willen we dan concrete afspraken maken. Er is behoefte aan beleid qua het proces, de procedures, om te komen tot uitbetalen van bus- en boothouders. We hebben dit vaker gehad dat er achterstallige betalingen zijn en dat we dus telkens stakingen hebben. Dus als we kunnen komen tot beleid op het gebied van onze processen, dan zal er geen problemen meer zijn. De processen zijn niet altijd duidelijk. Is prioriteit geven in zo'n situatie waarin we verkeren in het land. Is het, financiën is genoodzaakt om prioriteiten te stellen. Wat gaan we eerst betalen? Wie gaan we eerst betalen? En dat hangt van de regering af. Deze regering NVB als prioriteit stelt. Want openbaar vervoer is staatszorg. En als we willen investeren in openbaar vervoer, denk ik wel dat we vooruit gaan. En dat we het anders zullen draaien. Het moet uitgewerkt worden als de bushouders die gekoppeld zijn bij NVB rechtstreeks vanuit dan zal financiën ook alle administratie en alles moeten doen. Maar het plan moet dan uitgewerkt worden. We moeten kijken naar de statuten van het bedrijf en alles daaromheen. En dan is de besluiten van de regering die dat zullen bepalen.
Aangezien NVB geen eigen inkomsten heeft, is het volledig afhankelijk van de staat voor middelen. Renfurm zegt dat de prioriteiten van de regering zullen maken dat bus- en boothouders op tijd betaald worden. Het ministerie van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking, BIS, heeft vandaag bekendgemaakt dat de tarieven voor het PSA-document tijdelijk worden verlaagd. Het besluit is genomen in het kader van de herdenking en viering van 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid van de Republiek Suriname op 25 november 2025. Het gaat om een verlaging van 50%. Met dit besluit wil de regering het voor personen van Surinaamse afkomst, PSA-diaspora, gemakkelijker en toegankelijker maken om het vaderland te bezoeken. De tariefsverlaging geldt voor aanvragen die worden ingediend in de periode van 1 november 2025 tot en met 31 januari 2026. De aangepaste tarieven zijn als volgt: voor volwassenen €80 of $90 en voor kinderen €40 of $50. De parlementariërs Duw Sharman en Cedric van Samson van de VHP hebben bij de Nationale Assemblée DNA een voorstel ingediend om de grondwet te veranderen. Laat me aangeven dat inderdaad mijn collega Van Samson en ik in oktober 2023 de eerste keer dat is een grondwetswijziging hadden ingediend om ervoor te zorgen dat mensen met een strafblad zich niet moeten begeven en geen deelgenoot moeten zijn van de politieke top. We hadden wat functies genoemd als president, vicepresident, ministers, parlementariërs, staatsraad enzovoorts. Ik ken de hele opsomming nu even niet uit het hoofd. Daar is toen niet veel van terechtgekomen. Onvoldoende medewerking vanuit het parlement toen ook om die commissie te bemensen, ook van de toenmalige oppositie. Dus uiteindelijk is dat maar zo gebleven. En toen hebben we gemeend, hij en ik weer, dus meneer Van Samson en ik weer, om die wet opnieuw in te dienen. En dat hebben we ook gedaan. Om exact te zijn is dat op 29 augustus 2025 gebeurd. Dus nu, zeg maar, bijkans 2 maanden zijn we verder. We moeten even vernemen wat de status is, want normaal als je een initiatief indient, dan moet er een commissie benoemd worden. Ik weet dat bij het indienen ook vanuit de huidige coalitie mensen niet heel erg enthousiast deden, althans op het moment van bespreking in HH, en eigenlijk mag ik HH-zaken niet meer aan de orde stellen, maar ze zouden nog de mensen voordragen, et cetera. Ik moet dat nog even gaan natrekken, wat de status is van de commissie, en als de commissie al voltallig is, wel of niet, en als de commissie al actie heeft ondernomen. Ik ga dat even proberen na te trekken in de komende dagen. Misschien ga ik zelfs een schrijver richten aan de voorzitter van de DNA, om ophelderend te vragen wat de status is van de voorbereiding van deze wet. Die meneer Van Samson en ik hebben ingediend. Eigenlijk is het niet eens een politieke wet dat je hier over coalitie en oppositie moet praten. Het gaat om zuiverheid van bestuurders. Het gaat om imago van politici. Dat wij eigenlijk, en het is nogmaals, het is niet bedoeld tegen wie dan ook hoor. Het is dat je wat de voorwaarden betreft van functionaris, dat je daar één aspect mee nog extra meeneemt. En dat is namelijk dat je geen strafblad mag hebben. Dus ik zie dat niet in als dat ze hier een politiek steekspelletje van zou moeten gaan maken. Ik denk dat juist die verwachting vanuit de samenleving bestaat dat juist mensen die in de politieke top zitten, mensen die in hoge functies zitten, in verantwoordelijke functies zitten, dat het zuivere mensen moeten zijn, weet je wel. En vanuit dat oogpunt van zuiverheid van bestuur, van bestuurders, maar ook om het imago dat leeft in de samenleving van politiek is vies en politici zijn niet goed, weet je wel. Dat om dat weg te halen, dat je dit aspect erbij moet hebben van als je een strafblad hebt, exit. Begrijp je wel? Dus nogmaals, ik zie niet in waarom mensen niet zouden willen meewerken. Maar ik heb het weer een try gegeven en ik zal dat natrekken. In welke fase van het proces de behandeling of de voorbereiding van deze wet betreft. Het voorstel gaat over een aanpassing van artikel 54 van de Grondwet. Daarin willen Sharman en Van Samson 2 nieuwe regels opnemen. 1 over wie onder de wet valt en 1 over wat er gebeurt als iemand wordt veroordeeld.
De nieuwe regels zouden gelden voor onder meer de president, vicepresident, ministers, parlementsleden, districtscommissarissen en andere hoge functionarissen. Zij moeten volgens de VHP voldoen aan de hoogste normen van goed gedrag. Als een politicus tijdens zijn of haar ambtsperiode schuldig wordt verklaard en het vonnis is definitief, verliest die persoon automatisch zijn functie. Tegen die beslissing kan geen bezwaar worden gemaakt. De bestaande wet over het vervolgen van politieke ambtsdragers blijft volgens de VHP ongewijzigd gelden. Zowel voor mensen die nog in functie zijn als voor voormalige bestuurders. Een officier van justitie verbonden aan het Openbaar Ministerie, OM, is deze week door procureur-generaal PG Garcia Parag-Singh uit haar functie ontheven. De PG heeft de zaak inmiddels voorgelegd aan president Jennifer Geerlings-Semons met het verzoek passende maatregelen te treffen. Hoewel niet officieel bevestigd, wordt verwacht dat het kan gaan om ontslag en mogelijk verdere juridische stappen. De betrokkene is Resmi Ratipal, die tot voor kort een actieve rol vervulde binnen het OM. De reden voor haar ontheffing is niet openbaar gemaakt. Volgens bronnen binnen justitiekringen is er een dossier samengesteld met bevindingen die de beslissing van de PG ondersteunen. De inhoud van dat dossier blijft echter vertrouwelijk. In de samenleving circuleren geruchten dat de zaak verband zou houden met de recente moord op ondernemer Karan Chablani. Officiële instanties bevestigen deze koppeling vooralsnog niet. Wel doen aanwijzingen de ronde dat er intern onderzoek wordt verricht naar mogelijke beïnvloeding of infiltratie van het OM door criminele netwerken. Het OM geeft op dit moment geen nadere toelichting. Wanneer de president een besluit neemt over het vervolgtraject is ook nog niet bekend. Voor het eerst in jaren hebben de dienstverlenende huisartsen hun honorarium nog voor het einde van de maand ontvangen. Onder de artsen heerst tevredenheid over deze ontwikkeling. Die wordt gezien als een positief signaal van verbetering binnen de gezondheidszorg. Huisarts Joël Mahabir noemt het een licht in de tunnel voor zijn beroepsgroep. Na jaren van wachten, smeken en soms dreigen met acties is het eindelijk zover dat wij op tijd betaald zijn. Dit geeft hoop dat er structurele verandering op komst is, zegt de medicus. Volgens Mahabir is de tijdige uitbetaling niet alleen een financiële opluchting, maar ook een blijk van waardering voor het werk dat huisartsen dagelijks verzetten onder vaak moeilijke omstandigheden. Wij staan in de frontlinie van de zorg en het doet goed om te merken dat er aandacht is voor onze positie. Mahabir spreekt zijn dank uit aan de nieuwe directeur van het Staatsziekenfonds, SSF, Rudra Umrau, voor de vlotte afhandeling en aan president Jennifer Semons, die volgens hem betrokkenheid heeft getoond bij het oplossen van de financiële achterstanden. De verwachting is dat deze stap het vertrouwen tussen de huisartsen en de overheid verder zal versterken. Als dit structureel wordt, kunnen wij ons eindelijk volledig richten op onze patiënten zonder de voortdurende zorg over betalingen, besluit Mahabir hoopvol. Het leiderschap van Chandrika Persat Santokhi binnen de vooruitstrevende hervormingspartij VHP staat volgens parlementariër Mahinder Yogi wel degelijk ter discussie in de Surinaamse gemeenschap. We moeten geen doekjes erom winden. Er is een discussie over het leiderschap van Santokhi. Hij is in de loop van de tijd gegroeid. Hij is sterker geworden en hij heeft het leiderschap binnen de VHP stevig in handen gehouden. Maar er is een discussie in de samenleving en ook in de partij, zei Yogi. Het duurt wel een beetje lang, maar de evaluatie is nog gaande. En inderdaad heb ik ook meegedaan aan die evaluatie. En er zijn wat zaken die we aan de orde moeten brengen, omdat het gaat om de partij. Het gaat niet om personen, het gaat om de partij. Meneer Lachman is er vandaag niet, de partij is er.
Meneer Sarju is vandaag geen voorzitter van de VHP, de partij is er. De partij is belangrijk. Ik denk dus dat we hebben gezien dat voor de verkiezing reeds politieke partijen hadden aangegeven, zeker 2 partijen, dat ze niet met de VHP zouden samenwerken. En daar moet je dan leiderschap inzetten om die gedachten te wijzigen en te veranderen. En het is ons niet gelukt om dat te doen. We hebben gezien dus dat alle politieke partijen die een zetel hebben gehaald bij de verkiezing zich hebben gebundeld. En het is een bundeling tegen de VHP, maar het is meer een bundeling tegen Santokhi geweest. Dat is wanneer je praat met mensen, dat mensen dat zeggen. En natuurlijk moet dat goed bekeken worden en nader bekeken worden. Toch? De partij moet overeind blijven. We moeten even kijken, wat hebben we goed gedaan, wat hebben we minder goed gedaan, wat hebben we slecht gedaan. We hebben zeker als partij een bijdrage geleverd om de crisis te beheersen en het land weer op spoor te zetten van een vertrekpunt dat veel beter is dan een vertrekpunt van 2020. Ook het volk, dat we niet moeten vergeten, omdat op het volk steeds een beroep werd gedaan van even geduld, we gaan eruit komen. En ook het volk heeft een bijdrage geleverd. Het verlies ten opzichte van 2020, dat zijn 3 zetels, maar het kan ook 20 worden. Dat is de mening in die samenleving en we moeten die dingen gewoon zeggen zoals ze zijn. Er is een bepaalde aversie ontstaan tegen de president, tegen de voorzitter van de VHP. En ik denk dat dat ertoe heeft geleid inderdaad dat politieke partijen stelling hebben genomen. Dus nu moeten we nagaan in die evaluatie wat er precies gedaan moet worden om dat anders te gaan doen. Meneer Santokhi heeft zelf aangekondigd dat hij naar het parlement gaat, dat hij verbindend bezig zal zijn, dat hij dialoog zal inzetten. Ik denk dat dat zeker mechanismen zijn die een bijdrage kunnen leveren om die verwijdering te minimaliseren. Ook de manier waarop leiding wordt gegeven, ook de omgeving van mensen moeten we goed gaan bekijken. Wie en wat schaadt de VHP, om welke mensen is er veel ruis en wat is hun rol, hoe prominent zijn ze aanwezig in een rol die ze vervullen. Moet het niet anders? Dus er is een grondige evaluatie nodig, toch? Een goede analyse nodig van hoe we het traject naar 30 moeten inzetten. We moeten geen doekjes erom winden. Er is een discussie over de leiderschap van Santokhi. Santokhi is in de loop van de tijd gegroeid. Hij is sterker geworden. Hij heeft de leiderschap in de VHP stevig in handen gehouden. Maar er is een discussie in die samenleving. Er is ook een discussie in de partij. Ik ben slechts een enkeling. Ik zal kritisch zijn en ik zal mijn mening geven. Wanneer het gaat om de partij, wanneer je door maatregelen te treffen, voorzieningen te treffen in de VHP beter kan positioneren, de VHP weer de partij maakt die aantrekkelijk is voor iedereen, maar ook voor andere politieke partijen, waar mensen samen willen werken met de VHP. Als we om die dingen te bereiken, wat voorzieningen moet treffen in de VHP, dan moeten we niet bang zijn om die voorzieningen te treffen. We moeten de VHP positioneren naar de VHP met geloofwaardigheid, waarnaar iedereen kijkt. De VHP met wie mensen willen samenwerken. Die verschilpunten moeten weggemaakt worden. En om dat weg te maken, je voorzieningen moet treffen in het bestuur, in de leiding van de partij, dan moet je die voorzieningen treffen. Maar je moet de voorzieningen treffen, overtuigd en doordrongen dat het inderdaad gaat leiden naar het doel dat je hebt gesteld. Wanneer je door maatregelen en voorzieningen te treffen in de VHP beter kan positioneren en de partij weer aantrekkelijk maakt voor iedereen en andere politieke partijen waar mensen samen willen werken met de VHP. Als we om die dingen te bereiken voorzieningen moeten treffen in de VHP, dan moeten we niet bang zijn om die voorzieningen te treffen. Aldus Yogi, die benadrukte geen enkele ambitie te hebben om voorzitter te worden van de VHP. Ruben Ravenberg, de directeur van de Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, ziet ervan af om hoger beroep aan te tekenen tegen het vonnis van de kantonrechter in een rechtszaak tussen hem en het SBB-bestuurslid Krishnadat Jurawan.
De directeur zou uitlatingen in de media gedaan hebben waarvoor geen bewijzen zijn geleverd. De rechter oordeelde dat Ravenberg openbare excuses moet aanbieden aan Joerawan. Ik wil u zeggen dat is een vernale leugen. Die mannen gaan ervan uit. Er is een ding daar, ze mogen me opdracht geven. En dit is de enigste opdracht die ik heb geweigerd van het bestuur. Omdat dat heeft te maken met operationele zaken. Laten ze bewijzen waar die andere opdrachten zijn die ik heb geweigerd. Maar dit is puur iets operationeel. En ik heb ze gezegd, en in een vergadering hebben ze duidelijk gezegd, dit gaat u niet aan. Mijn besluit staat vast. Ja. En men is doorgegaan, ik was op buitenland. Men is doorgegaan waarbij men zelf het bestuur van de vakbond onjuist heeft behandeld. Het gaat gewoon om belangen. Ik daag de heer Joerawan uit om met bewijzen van corruptie tegen Ravenberg te komen. Daar dien ik mijn ontslag in. Laat hij met die bewijzen op tafel komen. Ik daag hem uit. Als hij ballen heeft, laat hij met die bewijzen komen. Dat alleen wil ik zeggen. En dan ben ik klaar met ze. Ravenberg beschuldigde Joerawan begin dit jaar ervan illegale houtblokken op te kopen en te verwerken. Joerawan, die zelf een houtbedrijf heeft, zou fouten gemaakt hebben in de aangegeven dimensies van houtblokken, waardoor er verschillen waren met het bosbouwregister. Toen men controle wilde doen bij het houtbedrijf van Joerawan, waren de blokken niet meer te vinden en vermoedelijk verzaagd. Ravenberg vroeg toenmalig president Shan Santokhi om Joerawan te ontslaan. Het Openbaar Ministerie handelde de zaak buiten proces af. En als hij de instructies van het bestuur niet volgt, is het bestuur ook genoodzaakt dan verdere maatregelen te treffen. Ja. Een AD kan niet doen en laten wat hij wil. Er zijn statuten door de regering afgevaardigd. Er zijn door de regering mensen in het bestuur geplaatst. En wij dienen ons werk conform de statuten uit te voeren. Ja. En als het blijkt dat een directeur zich niet houdt aan die regels, dan zijn we genoodzaakt op te treden. Oorspronkelijk was Ravenberg van plan om in hoger beroep te gaan tegen de uitspraak van de rechter. Hoewel het vonnis nog niet betekend is, zegt Ravenberg desgevraagd er toch vanaf te zien. Ik ga het vonnis gewoon uitvoeren, zegt hij. Zolang het vonnis niet betekend is, kan hij echter nog geen uitvoering aangeven. Ravenberg wacht bericht van zijn advocaten af. Dit betekent simpelweg dat heer Ravenberg te ver is gegaan met zijn uitingen. Ze berusten niet op waarheid, zei Joerawan over het vonnis. Een deel van het bestuur zou besloten hebben om Ravenberg voor te dragen voor ontslag bij de minister van Grondbeleid en Bosbeheer, omdat het besturen van de SBB op deze manier lastig is. Advocaat Hugo Essert stelt dat president Jennifer Siemens met haar recente antwoord over gratie aan de 4 veroordeelden in het decembermoordenproces Ramon Abrahams en advocaat Irvin Kanhai een technisch knock-out heeft geslagen. Hij verwacht echter niet dat het gevecht voor gratie voor deze personen is afgelopen. De president heeft eigenlijk Abrahams en Kanhai een technisch knock-out geslagen. Maar dat wil niet zeggen dat de fight over is. Meester Kanhai heeft een verzoek tot gratie ingediend. Het enige wat ik kan zeggen, time will tell. Laten we dat in ieder geval vasthouden. Want ik verwacht zeker dat er meer pogingen komen op enig moment om toch het issue weer aan de orde te stellen. Maar dan zullen we zien wanneer we bij die brug zijn. Hij vindt dat het staatshoofd met haar uitspraken heeft aangegeven dat zij haar hoofd buigt voor rechterlijke beslissingen in het land. De advocaat voerde aan dat het al vanaf de koloniale tijd gebruik is dat vooral op de hoogtijdagen, toen nog de jaardag van de koning, maar nu de jaardag van de republiek, gratie wordt verleend aan mensen. Deze vallen onder de reguliere graties die eigenlijk bijdragen om het systeem te verlichten, omdat er hiermee dan plaatsen vrijkomen in cellenhuizen en gevangenissen.
Daarnaast is het ook een humaan gebaar. Wel vindt hij dat het idee voor gratie voor deze 4 veroordeelden te vroeg na de regeringsovername is geopperd.